De beeldbepalende Haiti-muur in het centrum van Naaldwijk is weggehaald. De muur is begin 2010 neergezet om slachtoffers van natuurgeweld in Haiti te helpen. De initiatiefnemers van de muur gaven de opdracht om het bouwwerk onlangs te slopen. De muur was dermate beschadigd geworden dat we eigenlijk met elkaar besloten hebben van dit is niet representatief meer voor hetgeen waar die voor stond. En dan is het maar beter om hem weg te halen. Opknappen was in principe geen optie meer. Er waren hele stukken waren er uit de muur geslagen. En ja, dat kostte dan gewoon geld. Plaatjes waren eraf. Dus hebben we uiteindelijk besloten dan maar opruimen. De muur heeft het ruim 6,5 jaar volgehouden. Toen de muur gebouwd werd, had Haiti te kampen met de gevolgen van een aardbeving. Toen de muur onlangs tegen de vlakte ging, was er opnieuw nood in Midden-Amerika. Het is heel bizar op het moment dat wij hier bezig waren, of dat men hier bezig was om de muur af te breken. Kwam de hurricane of de orkaan Matthew kwam over op Haiti en heeft daar weer het nodige gebracht aan schade. Het opzetten van de muur in 2010 was snel geregeld. Het Westland schaarde zich massaal achter het initiatief. Stenen werden verkocht aan particulieren, aan bedrijven, aan overheidsinstellingen. Iedereen die maar wilde. Een steen kostte €50. En bij elkaar hebben we zo de hele muur hier gemetseld. Heeft opgebracht €400.000. En wij hebben met dat bedrag weer de hele muur rond het kinderdorp in Haiti op Bon Repos kunnen metselen. Waar daarmee de veiligheid voor de medewerkers, vooral voor de kindertjes, gewaarborgd is geworden. Er wordt nog nagedacht over een gedenkteken voor de slachtoffers van natuurgeweld in Haiti, maar daar is nog geen definitieve beslissing over genomen. Op de plek aan de Verdilaan worden appartementen ontwikkeld.